ha het over een scootmobiel tocht in de studio ben voor ons een Thea Venema een goeie middag. Goeiemiddag. Hoe ben je er kwam om echt een scootmobieltocht te maken? Nou, allereerst jouw verhaal. Je zit nog in jouw meidelijke beroep van het scootmobiel. Ja. Hoe je dat zo kan? Nou ja, 2 jaar geleden ben ik eigenlijk ziek geworden. En dan ben ik eigenlijk afhankelijk nog van een scootmobiel. En de vorige jaar heen was eigenlijk een rit eigenlijk uitzetten. En ik zei, nou jongen, dat lijkt dus wel goed af voor Dante-model. Ik zei om dit terug te zetten. Dus dat we hebben dit eigenlijk, Yveske had u nou benaderen. En mensen van help me in. Ja. Nou, het leek ons gewoon heel mooi om het tocht in Dante-model uit te zetten. Mm-hmm. En met hulpverleners wat praten. En nou ja, ze hebben weer eens even een proefritje gedaan. Ja, en Dante-model had er heel mooie paden voor. Ja. En nou, we weer wat Yveske die hier weer inschakelen. Yveske is inderdaad het verdere balwerk, het walwezen in wat is Friesland en Dante-model. Klopt. Ja. En die had een keer de tocht met ons rijden. En nou ja, onder het proefrijden kwamen we de boswachter zien. De hoortboswachter. Jacob Beeldsma. Ja. En nou, we raken aan de praat. En nou, Beeldsma zei, ik heb wel wat vertellen van een omjouwing. Ja. Nou, prachtig mooi. En nou, het moest zo wezen dat hij daar op dat moment ook weer. Ja. Ja. Dus de tariening die ronden vanzelf. Maar wanneer is de tocht en wat gebeurt er precies? 4 juli is de tocht. Het gaat uit het gemeentehuis Wij. En dan komt er eerst een stukje verkeerseducatie vanwege de scootmobiel. Ja. Daar wat op praten. Hebben een bakje koffie. En dan om 1 uur dan gaan we op pad. En dan gaan we de route doen. En we hebben bepaalde stappen. En daar vertelt Jacob Beeldsma wat van een omjouwing. Ja. Ja. Het is eigenlijk voor elke niet toegankelijk. Het is net alleen voor de scootmobiel, maar ook voor mensen die met een driewieler fietsen. Of een tandem. Dat de mensen met alle jaren aan boord komen bij ons. Terwijl wat die toch mee doen willen. We hebben wel een beperking dat we zijn van die moeten wat inkwartje en de rit. En we hingen al 41, maar ik zei, we moeten wel een beetje rekening mee houden dat mensen echt gewoon hieruit om jou bijkomen. Dat we zijn passen mee op 20 kilometer. Ja, 20 kilometer, een hele tocht. Nou leidt de dikke tussen de Broekswoord en dan Boordruit. Moest de route ik nog ongepast worden? Nee, helemaal niet. Ik wil mooi ben terug, zonder auto's, zo weinig mogelijk. Ja. Maar alleen nog als de meesten meidwaan willen, dan willen we wel graag dat ze hun opjaan. Ja. En dat kan bij Yveske, bij Jesse Hoekstra. Jesse Hoekstra, dus je kan even bellen met Yveske of een mail sturen naar Jesse @wijzijnyveske.nl. Ja, want hoeveel deelnemers hebben nou komende week al op papier staan? Ontnota hebben we zo'n 20, 22. Ja. Maar is dat een maximum? Nee, helemaal niet. Wie heel mooi. We gaan je heen. We zorgen 2 mensen in een scootmobiel. We hebben vregen. Hij heb bericht gekregen. Ja. Nou, die kwamen uit Harkema. Dus nou ja, ze zonder even nog uitdenken dat ik mij. En die mij dus ik mij. Nee, want het is een rieke omjouwing. En een heel mooi idee om Dante-model met de scootmobiel zo op elkaar te zetten. Ja. Heel mooi dat je hem dat idee zou brengen. En mooi dat Yveske meewerkt. Qua stukje educatie daarin dan behoort op het gemeentehuis. Daarin krijgen tiert en plak na je weken dat mensen haar melden kennen. Dat is 4 juli om 12 uur in het gemeentehuis. 4 uur, 12 juli om bij het gemeentehuis. En vaar al even op. Om 12 uur, hè? Ja, 12 uur. En even vaar al op Jan inderdaad bij Jesse Hoekstra van Wij zijn Yveske. Bel je of mail even van jesse.hoekstra@wijzijnyveske.nl.